Een goeie morgen iedereen. We zijn vandaag 10 augustus 2019. Gisteren was het mijn verjaardag. Nog een keer iedereen bedankt voor de kaartjes en voor de wensen via internet, via de telefoon. En kijk, hier staan er een paar kaartjes, zie. Het was nogal de laatste weken een emotionele roetsbaan. Dus ik ben me nu volledig aan het proberen ter bronnen. En wat we vandaag gaan doen, is een keer naar de markt gaan. Het is in Aguilas marktdag. En ik ga een klein toertje doen. Ik ga een keer een marktje doen vandaag. Gewoon een keer voor mijn eigen, een keer mijn zinnen verzetten. En ja, we zien wel. Je zult wel de foto's zien straks, als ik er kan trekken, want je mag niet altijd iedereen trekken. Dus, maar we zien wel. Ik zie jullie straks allemaal. Daar. Voilà, die mensen, we zijn toegekomen op de markt. Je ziet dat allemaal, dat er veel auto's op de parking staan. Buiten de parking staat ook vol, dus het is goed weer, dus de mensen genieten ervan. Dus ik ga nu een keer rondlopen. Tot straks. Ah. Ha, dat smaakt. Ha, juist terug zie. Drijfjes gekocht op de markt zie. Ze stonden mooi van prijs. Een kilo voor nog geen 2 euro. Dus ik zeg, ik ga er mee brengen. Ik ben dan ook nog een keer in de Carrefour binnensprongen. Mijn muis was kapot, daarmee dus een nieuwe muis gekocht. Ik heb wat foto's getrokken, dus je gaat straks allemaal wel de foto's zien. Ik heb op de markt niet echt kunnen filmen. Het was te doen van volk. Het was eigenlijk te warm. En ja, het is ook overal feest nu in Aguilas. Het is carnaval, zomercarnaval dan ze zeggen. Maar kijk, ik kan mijn drijfjes in deze kast zetten. Ik ga wat drinken en mij op mijn gemak zetten en vandaag is het siesta tijd. Ik heb genoeg gewandeld vandaag. Ja. Ik heb ook nog een dame tegenkomen, iemand die hier ook al een tijd woont. Mijn zoon kent ze ook, een Nederlandse vrouw die dik in de 70 is. En die krijgt het nieuws daar een vriendin die hier ook woont. Zware tekenen van dementie begint te krijgen. Ze is zeer agressief. En de dochter die in Nederland woont, die trekt het daar ook niet aan. Ik heb haar de raad gegeven om een keer met een dokter te spreken. En ja, dat mens moet je opkrijgen, sowieso. Dat mens woont alleen. Ik hoop dat die mevrouw dus maandag bij een dokter gaat en toch een keer met een dokter babbelt. Ik weet niet dat hij in Spanje zojuist zit, maar dat die vriendin van haar dus wel de degelijke hulp krijgt die ze nodig heeft. Dus nooit moest ze terug naar Nederland, we zien wel. Voor mij zit deze vlog voor vandaag erop. Amuseer je er nog, prettig weekend iedereen. En tot de volgende.